Mooi. Ik ben Riemke Bakker van het Centrum Groninger Taal en Cultuur. Door in jou allemaal wel van huurt, ben je hem de wiesneus kreeg. En in die wiesneus stond ook een puzzel. Deze. En hij wil van jou hem die oplust. En meestal hebben we wel goud oplust. Dus het was voor ons een beetje stoer om uit te zouden wel een prijs verkrijgen moest. Dus heb je alle goeie oplussers maar in een bakje gegooid. En dan gooi ik nou ooit uittrekken. En de naam die op het einde briefje staat, die kreeg een heel mooi verrassingspakket. En rauweren, en blind kijken, dit wordt hem. Eens even zo, wel zo dat wezen. Dat is Luc Dijkhuizen uit Bierum. Hij is 11 jaar oud en hij zit op de schaal Kindcentrum Het Maar. Luc, gefeliciteerd jong, je krijgt een heel mooi, grunnige verrassingspakket.